Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom bij deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via livestream. Een speciaal welkom voor de families en bekenden van de overledenen uit onze gemeente die we vandaag gedenken. Ook een speciaal welkom voor het vrouwenkoor Solid uit Harlingen. Na de dienst is er koffie drinken. De bloemen gaan er als groet en blijk van medeleven van de gemeente naar Ido en Ottelien van de Zee. Velen van u zullen zich inmiddels wel weten dat hun zoon Arjen en dochter Nanneke een dochtertje hebben gekregen dat na enkele dagen ten gevolge van een hersenbloeding is overleden. De eerste collect is bestemd voor de diaconie. De tweede collect is bestemd voor de kerk. Onze voorganger is dominee Tietje Hitma en de lector is Atti Roon. Organist is Otto Roelofsen. Ons intochtslied is Psalm 92, 7 en 8 en dit zingen we indien mogelijk staand. Dan wensen we u nog een gezegende dienst. Laten we nu stil worden en ons hart keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat onze hulp is in de naam van de Eeuwige, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw blijft tot in eeuwigheid en niet loslaat het werk van zijn handen. Genade voor jullie en vrede van God onze Vader, van de Heer Jezus Christus, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. Gemeente, fijn dat we hier vanmorgen samen kunnen zijn, samen ook met het koor. Een dienst waarin we verbonden zijn met elkaar, met God, met deze wereld en met de mensen van wie we afscheid hebben moeten nemen. Als thema voor deze dienst heb ik gekozen voor de levensboom. En dat kwam zo, het koor heeft een lied, The Family Tree. En ik zat de tekst van het lied te lezen. Het gaat over de familieboom die stevig staat in de storm. Die verbinding brengt tussen mensen, ook bij het afscheid. Ook bij de tranen.
dat er altijd een licht is. En dat het leven bewaard wordt. Van vader op zoon, van moeder op dochter. Dat het leven bewaard blijft. De familieboom. En toen moest ik denken aan alle beelden die er in de Bijbel zijn over bomen. In het begin van de Bijbel is de levensboom. Op het eind van de Bijbel is de levensboom. Daar zullen we straks over horen in de Bijbellezingen. Maar op veel meer plekken. En een van die plekken is ook de eerste psalm uit het grote psalmboek, het liederenboek uit de Bijbel. Waarin bezongen wordt dat iedereen die het woord van God, de liefde van God meedraagt de dagen en de nachten door. Dat iedereen die dat meedraagt is als een boom aan stromend water. Altijd vruchtbaar, altijd groen. En zo mogen wij dat beeld van morgen ook hier in ons midden zien. Een boom die ons verbindt met God, met elkaar en die ons herinnert aan licht en leven. Wij gaan nu eerst luisteren naar een ander lied van een koor, waarin het gaat over de herinnering. Always remember.
zullen we samen bidden. Eeuwige, liefdevolle God. Hier zijn wij, mensen, kinderen, schepselen van u. In uw licht. En wij brengen bij u alles wat in ons bestaan is. De vreugde en het verdriet. De dankbaarheid en het gemis. De vervulling en de vragen. Het lachen en de tranen. God, de naam van ieder mensenkind is geschreven in uw hand. En zo vertrouwen wij dat ieder mensenkind geborgen is bij u. In leven en in sterven. Op deze dag, God, brengen wij alles, ieder, bij u. Wij danken voor liefde, voor uw trouw, voor uw handen om ons bestaan. En wij bidden God om uw Heilige Geest. Dat er ruimte in ons mag zijn voor uw woord. Voor uw stem van goedheid. Voor vertrouwen. Verwachting en hoop. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. We gaan nu luisteren naar woorden uit de Bijbel over de levensboom. Als het ware een visioen terug naar de tuin van Eden waar het allemaal begon. En een visioen vooruit naar de bestemming. De toekomst van God bij de mensen. Of we gaan eerst nog een lied zingen, ja. Heel goed.
Hoor dan nu het woord van de Heer uit Genesis, hoofdstuk 2, de versen 4 tot en met 10. In de tijd dat God, de Heer, aarde en hemel maakte, groeide er op de aarde nog geen enkele struik en was er geen enkele plant opgeschoten, want God, de Heer, had het nog niet laten regenen op de aarde. En er waren geen mensen om het land te bewerken. Wel was er water dat uit de aarde opwelde en de aardbodem overal bevloeide. Toen maakte God de Heer de mens. Hij vormde hem uit stof, uit aarde en blies hem levensadem in de neus. Zo werd de mens een levend wezen. God de Heer legde in het oosten, in Eden, een tuin aan en daarin plaatste hij de mens die hij had gemaakt. Hij liet uit de aarde allerlei bomen opschieten die er aanlokkelijk uitzagen met heerlijke vruchten. In het midden van de tuin stonden de levensboom en de boom van kennis van goed en kwaad. Er ontspringt in Eden een rivier die de tuin bevloeit. Verderop vertakt ze zich in 4 grote stromen. We luisteren naar Solid.
Hoor dan nu het woord van de Heer uit Openbaringen, hoofdstuk 22, versen 1 tot en met 5. Hij liet me een rivier zien met water dat leven geeft. De rivier was helder als kristal en ontsprong aan de troon van God en van het Lam. In het midden van het plein van de stad en aan weerskanten van de rivier stond een levensboom die 12 vruchten gaf, elke maand zijn eigen vrucht. De bladeren van de boom brachten de volken genezing. Er zal niets meer zijn waarop nog een vloek rust. De troon van God en van het Lam zal daar in de stad staan. Zijn dienaren zullen hem vereren en hem met eigen ogen zien. En zijn naam staat op hun voorhoofd. Het zal er geen nacht meer zijn en het licht van een lamp of het licht van de zon hebben ze niet nodig. Want God, de Heer, zal hun licht zijn. En zij zullen als koningen heersen tot in eeuwigheid. Gelukkig met Charlotte. All your time waiting for that
Lieve mensen, broers en zusters, gemeente van onze Heer Jezus Christus. Ons mensenbestaan, het begin en het einde, is een geheimenis. Zoals de geboorte en het sterven van een mens een geheimenis is. En de grootste vreugde en het grootste verdriet raken elkaar daarin. Het kan ons sprakeloos maken, dat geheimenis. En de verhalen die we vanmorgen hebben gelezen, die kunnen ons helpen om uitdrukking te geven. Om iets te zeggen over dat geheimenis, wat ons kan helpen om staande te blijven, om de liefde en de verwachting levend te houden en te laten groeien. En zo kijken we naar die 2 visioenen over de levensboom. Het eerste is als het ware een achterwaarts visioen naar de schepping van de wereld. Er wordt verteld hoe de tuin van Eden gevormd wordt in Gods handen. Hoe de mens daarin gevormd wordt. Hoe daarin in het midden de levensboom komt te staan. Aan de bron van die grote rivier die daar ontspringt. Een boom met heerlijke vruchten. Waar mensen van kunnen bestaan. Maar daar is nog een boom. De boom van kennis van goed en kwaad. En die kennis hebben we ook allemaal ontvangen. En dat maakt ons leven dubbelzinnig. Er is de schaamte. Dat mensen zich verstoppen voor elkaar en voor God. Er komt de schuld. Want de slang die zei dat ik die appel moest plukken. Nee, en zij zei dat ik dat moest doen. Schuld, over en weer. Er ontstaat geweld. Kennen jullie het verhaal van Kaïn en Abel? De jaloezie en iemand die vermoord wordt. En zo is het bestaan van mensen geworden met schaamte, met schuld, met geweld en oorlog. Een wereld waarin die levensboom staat naast die boom van kennis van goed en kwaad. Dat is een wereld waarin wij het te kwaad kunnen krijgen. Maar midden in die wereld, midden in de tijd, groeit er, zegt de Bijbel, een twijg aan de oude stronk van Isaïe, van David. Een twijg aan de levensboom. Jezus wordt geboren. Een onnozel, klein, onbeduidend mensenkindje in de wereld. En zo wil God opnieuw het goede in deze wereld leggen.
Het goede dat er was vanaf het begin van de schepping. Dat er was en dat er is en dat er altijd zal zijn. En in dat hele kleine onnozele mensenkind is alle liefde van God gelegd. Om zo het goede van God weer op te graven boven alle kwaad wat er overheen was geraakt. En dat is het licht wat in het leven komt, zegt het evangelie. Jezus die zegt, ik ben het licht van de wereld. En wie achter mij komt, zal het licht van het leven hebben en nooit meer in het donker wandelen. Van daaruit ontspringt dat visioen van de bestemming, wat we gelezen hebben in het boek Openbaring. De openbaring van Johannes. De bestemming van een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Een nieuw Jeruzalem dat neerdaalt uit de hemel. En daar in het midden is opnieuw die levensboom. Die staat aan een stroom van helder levend water die ontspringt aan de troon, aan de aanwezigheid van God. En wonderlijk, nu staat er niet een boom van leven en een boom van kennis van goed en kwaad. Maar nu staat er een levensboom en nog een levensboom aan weerskanten. En alle 12 maanden van het jaar dragen ze vrucht en hun bladeren zijn geneeskrachtig. En er is geen licht meer nodig, geen zon, want het licht van God verlicht alles en iedereen. En zo steken wij hier vanmorgen al onze kleine lichtjes aan. In het vertrouwen op dat grote licht. In de verwachting van die toekomst van God bij de mensen. In het vertrouwen dat wij altijd verbonden zijn met God, met elkaar, met de schepping. Dat wij in leven en in sterven verbonden blijven door de liefde van God. Zo gedenken wij onze geliefden. Mogen weten, mogen vertrouwen. Dat wij verbonden zijn en blijven. Dat onze grootste vreugde en ons grootste verdriet geborgen zijn bij God. Samenkomen uiteindelijk in Gods goedheid. Dat mag ons vertrouwen zijn. Ik hoop en bid dat wij allemaal dat vertrouwen in ons bestaan mogen vinden. En zo lichten kunnen aansteken voor elkaar. Amen. Dan willen we nu met elkaar een lied zingen. Gezang 462.
Wij mogen nu de mensen gedenken die zijn overleden en die wij meedragen in ons hart, met wie wij verbonden blijven. Als inleiding op de gedachtenis lees ik voor jullie een tekst. Met eerbied gedenken wij hen die gestorven zijn. Wij danken voor hun leven, voor wie zij waren voor ons en voor de wereld. Mens waren zij, schepping naar Gods beeld. Met droefheid gedenken wij hen die gestorven zijn. Hen te moeten missen is zwaar. Onvervangbaar blijven zij, deze speciale mensen. Mens waren zij, te midden van ons. Met liefde gedenken wij hen die gestorven zijn. Wij mogen hen geborgen weten in de eeuwige liefde van God. Begin en einde. Dragende grond. God die de tranen droogt en leven geeft. Amen. Wij luisteren nu naar een lied van Solid, Ik heb je lief.
Dan wil ik nu degenen van de families die de kaars aan zullen steken en een roos in de vaas zetten, vragen om hier naar voren te komen. Kom maar hier staan. Dan willen wij nu degenen gedenken van wie wij dit jaar afscheid namen. Ik lees de namen en een tekst en de diakenen zullen jullie de kaars geven en een roos die jullie kunnen aansteken en in de vaas zetten. Wij gedenken Aukje, Anna, Elisabeth de Groot. Gelukkig wie bij u hun toevlucht zoeken, met in hun hart de wegen naar u. Wij gedenken Carolus Johannes van den Heuvel, veilig in Jezus' armen, veilig aan Jezus' hart. Wij gedenken Tjimtje Faber Kooistra, in liefde losgelaten, in licht ontvangen. Wij gedenken Melle Brouwer. Heer, u kent mij. U doorgrondt mij.
Wij gedenken alle geliefden die wij meedragen in ons hart. God zegt, jouw naam is geschreven in de palm van mijn hand. Dank je wel voor jullie liefde en aandacht om hier samen te zijn. Straks krijgen jullie allemaal gelegenheid om een lichtje hiervoor aan te steken. Het koor mag dat eerst ook doen en dan is er voor iedereen gelegenheid. En dan mogen jullie weer gaan zitten. Dank je wel.
wij willen nu samen danken en bidden. En net als anders wil ik nu ook de gelegenheid geven. Misschien wil iemand nog speciaal iets noemen voor de gebeden. Kan dat? Zullen we samen bidden? Dank u wel, God, voor deze kleine lichten in ons leven. Teken van uw grote goedheid. Licht en leven uit uw handen. Dank u wel dat wij hier samen mogen zijn. Om te delen in liefde en in tranen. Ook verbonden met de mensen om ons heen, de mensen thuis, onze geliefden. En deze wijde wereld met zoveel gebrokenheid, zoveel tranen. Wij bidden God om uw dragende kracht voor ieder mensenkind. Wij bidden om uw vrede in de harten van mensen. Wij bidden om uw geest van liefde. Overal waar haat is en onbegrip. Wij bidden God voor uw schepping, om aandacht en zorg. En wij bidden voor elkaar dat wij altijd opnieuw ons mogen richten naar uw visioen. Dat wij het vertrouwen, de hoop en de liefde mogen bewaren. En kunnen delen met de mensen om ons heen. Wees zo met ons, God. En laat ons allen geborgen zijn in uw handen. In de stilte zijn wij bij u. En met elkaar willen wij de woorden bidden die Jezus ons heeft gegeven. Onze Vader die in de hemelen zijt. Uw naam wordt geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel, als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Dan is het nu de tijd voor de collecte. En daarna zingen wij samen ons slotlied Ga maar gerust.
zijn bijna aan het einde van deze viering gekomen. Fijn dat jullie hier waren om hier dit samen te beleven. Ook de mensen thuis die met ons verbonden zijn. Jullie zijn hartelijk welkom om straks een kopje koffie te blijven drinken. Ik wil het koor heel hartelijk bedanken voor jullie aandeel in deze viering. En dan mogen we... Ja. En dan mogen wij straks gaan met de zegen, de goede woorden van God op onze levensweg. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met jullie allen.